Wij beginnen op donderdag samen met Stadsfeesten. Een beetje een gedeelde avond. Stadsfeesten organiseert daar de Drakenbootrace en zorgt voor een stuk gezellige muziek op de zeil. En vrijdag is de echte opening van de Admiraliteitsdagen met de traditionele Night of the Praams. Dit jaar prachtige artiesten, een hele mooie admiraal, de Siske de Rad, Danny de Munk, met ondersteund door een geweldige stem van Birgit Lewis. En regionaal talent Fardo van der Woude. Zaterdag staat natuurlijk bol van de dagactiviteiten. Op de plek waar nu voor de bühne in het Kleindiep, dat dan vol ligt met prachtige schepen, is nog net plek voor het bungee-roeien. Zaterdagavond hebben we een erg mooi avondprogramma. De topper is natuurlijk Direct die de avond afsluit. Maar daarvoor niet minder dan iemand als Jeroen van der Boom. DJ, een beetje de huis-DJ al Stef da Campo. Nederlands beste coverband Beethoven. Burgemeester die sluit de stadsfeesten en de Admiraliteitsdagen om 6 uur af. Er zijn 150 bedrijven die maken dit evenement mee. 2-3 nieuwe hoofdsponsoren erbij. Ook steeds meer sponsoren van ver buiten Dokkum. En dat lukt. Bedrijven uit Groningen, uit Heerenveen, uit Assen die dit evenement ondersteunen. Ik denk als ik alleen al naar radio-televisie kijk, dan is dat al een groep van 40 mensen. Wij bereiden met 30 mensen een jaar lang dit evenement voort. En op het dag zelf, op het weekend zelf, zijn dat nog eens een kleine 100 mensen. Het podium was vorig jaar een beetje anders dan het jaar daarvoor. Hoe is het met het podium dit jaar? De basisconstructie van het podium is hetzelfde als vorig jaar. Hoe lang neemt die opbouw nou in beslag? Ja, we zijn circa 1,5 week ongeveer nodig om het podium op te bouwen. En iets minder om het podium weer af te breken. Maar de opbouw van het podium heeft gewoon iets meer werkzaamheden en brengt het met zich mee. Ja, omdat het gewoon toch wel een complexe constructie is. Het is een vrij uniek podium omdat hij afsteunt niet op elkaar, maar op pontons. De pontons worden afgezonken, er staan balusters er bovenop en er komen liggers overheen. En daar wordt het podium opgebouwd. Het podium is in totaal opgetrokken uit 20 ton staal. Bovenop die staalconstructie die we erin hebben te zitten wordt een grote tent geplaatst. Voor de tent komt een grote Leo-constructie staan waar wij onze apparatuur, geluid, licht, ook het ledscherm aan bevestigd hebben. De opbouw is begonnen op 23 augustus. Toen hebben we eigenlijk de pontons laten zakken. De staalconstructie is er een dag later opgezet. Vanaf toen is de zicht is eigenlijk begonnen van het podium. En we kunnen nu eindelijk de opbouw gaan zien. We hopen de opbouw van het podium om de constructie zelf, omdat vrijdag de 26e af te ronden. Dit jaar brengen we de uitloper wat omhoog, zodat er betere contacten zijn tussen artiest en publiek. En de uitloper is dit jaar ongeveer een 20 meter lang. Daar is een gastendek is daarbij gekomen. Heeft eigenlijk meerdere redenen. Eén is natuurlijk om ook de mensenmassa kwijt te kunnen op het gastendek. Daarnaast is het ook een stukje naar het weervoorziening.